gooi mijn lieve vrienden, dit is de eerste set populair wetenschappelijke video's die toch één persoon in 33 talen binnenmaken. Ik maak ze al mijn video's met alleen machine oorzetters, zonder hulp van orenmeisken. In de toekomst zal ik mijn methode voor het leren van talen aan je verklaren, maar nu zal ik praten over een fascinerend oud mysterie. Waar komen de beamen bij? Mensen hebben deze eenvoudige vraag gesteld voor duizenden jaren, maar het antwoord op dit oude raadsel is zelfs Judadij verrassend. Het eerste duidelijke antwoord lijkt heel eenvoudig te wezen. Beamen groeien uit seed. Als jou en ik groeien willen, neem jou een eikel, zet het in de grond en jou krijgt een beam. Maar dat is net genoeg. Een grote eik, die meer dan 10 ton wegen kan, groeit uit een lietse eikel, die een paar grammen weegt. Dus waar komt alle massa bij? Het tweede antwoord is ook eenvoudig. Waarschijnlijk uit de grond. Een beam kan net om daarmee op zich naar eten, kan zijn massa alleen maar uit de bodem de ronde krijgen. Net? Nee, niet echt. Water komt vanzelfs meest uit de grond, terug de wortels. Maar hoe zit het met de structuur van de beam zelfs? Hoe zit het met het meeste van de droge massa van zijn hout? Zelfs duizenden jaren geleden begrepen de oude Grieken en Romeinen dat als een groeiende beam gewoon de grond om zijn wortels omgegluurt, dan zou er uiteindelijk een geweldige koele onder die beam verschijnen. Als je onder een beam staat, zoek dan gewoon naar alle massieve structuur boven je holen en stel je voor dat het alle hier van de grond onder jouw voeten komt. Dat moet een koele enkele kubieke meters in volume leiden. En toch blijft de grond vlak, wilst van de eikel die jou in de grond zet hebben. Een beam gewoon groeit en groeit. Het lijkt wel of de massa van de groeiende eik uit het niet verschijnt, als verschijnt er uit de lucht. En ja, dit is correct het verrassende antwoord op een puzzel. Beamen krijgen de wichtigste component van haar structuur uit de lucht. Dus hoe gebeurt het? Toch een proces neemt fotosynthese. De lichaams van alle levende wezens op onze planeet binnenbouwd uit lange moleculen. Eiwitten, koolhydraten, nucleïszuren, vetten en orensoorten. Alle hier binnen ze gewoon lange ketenen van koolstofatomen, met de gekke of invoege atomen van zuurstof, stikstof, waterstof, fosfor en orenelementen. Maar waar kunnen jou de koolstof krijgen om ze te meten? Van onze atmosfeer, van moleculen van koolstofdioxide. Planten, algen en cyanobacteriën pakken moleculen van koolstofdioxide uit de lucht, scoren zuurstof op, jou weet waarom naar de atmosfeer, zodat wij het ziekelijk kunnen, en gebruiken koolstofatomen om lange moleculen te meten. Piggelix glucose, dat wordt gebruikt voor het meten van cellulose, dat is de wichtigste component van hout. Is het net geweldig? Water is een vloeistof, koolstofdioxide is een gas, beide binnen zwak en efemere. Maar als ze combineren in een complexe structuur, kunnen ze machtige beamen worden. En water, dat de beamen uit de grond krijgen, komt ook uit de lucht als waterdamp. Dit condenseert en als rein op de aarde valt. En stikstof, dat nodig is om eiwitmoleculen te meten, wordt ook uit de lucht gevangen door bacteriën die dicht bij de wortels van de beamen leven in een proces dat stikstoffixatie genoemd wordt. Als een beam groeit, verhoort de koolstofdioxide der omheen in een beam. Als de beam afbrandt of vervalt, komt het grootste part van zijn massa weer naar de lucht. En hetzelfde geldt voor alle planten. En wij, mensen en beesten, eten planten en bouwen ons eigen lichaams daarvan. Zij is de structuur van ons eigen lichaams uiteindelijk ook opgebouwd uit lucht. Zoek op een zinnige dag naar de blauwe lucht en witte wolken en stel je voor dat dit is waarvan je lichaam vooral maken is. Jouw structurele moleculen worden maken uit de blauwe lucht. Het water komt uit de wolken en het zinnenlucht levert de energie. Aan de andere kant, als wij op een oud begraafplek staan, daar ten protte beamen groeien, kunnen wij denken dat de lichaams van de verstorenen onder de grond liggen. Maar wij binnen verkeerd. Calciumfosfaat, het anorganische materiaal dat ons bonken stevig en sterk maakt, bloedt er echt. Maar andere complexe structuren, van weefsels en moleculen, vallen uit een oor en worden opnieuw opgenomen door de planten die wij om ons heen zoeken. De lichaams van de deden op een begraafplek binnen niet in de grond onder ons voeten. Nee, zij binnen toeken en bladen worden in de lucht boven ons holen.
In een vernieuwde roman van Stanislav Lem is er een planeet met de naam Solaris. We wennen terug in intelligente oceaan. Wetenschappers die op een ruimtestation wennen en de planeet bestuderen, krijgen vreemde bezoekers die lijken op bekende mensen van de aarde. De oceaan op Solaris kan die bezoekers genereren op basis zuiver van de informatie die het zamelt uit de hersens van de mensen. Dit is vanzelfs science fiction. Maar er bestaat een echte planeet die bedekt is door een oceaan die complexe structuren genereren en weer oplossen kan. En die planeet is Aarde. De oceaan is de atmosfeer, de informatie is uw DNA en de structuren binnen uw alliëren, de levende wezens op Aarde. De koolstof op uw planeet circuleren tussen twee staten. Eenvorige moleculen van koolstofdioxide oplost in de atmosfeer en complexe organische moleculen in uw lichaams. En dit proces gaat continu. Zelfs op het stout, als ik met hem praat, adem ik het kooldioxide uit. Dat komt van oxidatie van koolstofkettingen die ik krijg van eten. En dit maken binnen terug gewoon planten, moden of jaren. Gewoon van de koolstofatomen die ik nu uitademen, winnen eens deel van mijn eigen lichaam. Structurele eiwitten breken op om verschat te redden en worden gebruikt als brandstof terug mijn cellen, wat kooldioxide maakt. Met elk woord en elke cyclen voltoog ik de cyclus 30 uur ga in deze video en breng een deel van mijn cells waarom naar de atmosfeer. Prediker gaat zijn dat uw lichaams uit stof komen en waarom naar stof moeten. En wij kunnen zeggen dat uw lichaams uit de lucht komen en naar de lucht waarom komen. Maar elke adem dit wij nemen.